Probeert om hem het huis uit te werken. Omdat, gewoon voor de simpele reden, als hij hier blijft wonen, dan zal hij ieder open podium meedoen. Vrees met grote vrezen, Dr. Bibber. Ja, dat wordt grappig. Ik bereid nooit iets voor. Volgens mij doe ik het beter zonder dat ding, want ik misvorm nogal bij mij. Van een andere planeet. Vandaar. Ja, want ik vond het, die meneer met die baard, een fantastisch dichter. Dat vond ik. En dit is ook geschikt voor baby's. Want tegen de tijd dat ze het begrijpen, zijn ze of dood. Of ze zijn oud genoeg om het te begrijpen. Dat is een ding. Ik was vanmorgen in het café en dan kwam ik iemand tegen en die had een beetje mijn leeftijd en ik zag dat hij zat te lezen en hij kon het niet lezen. Ik zeg, joh, mooi luister, ik ben ook oud. Ik heb ook 3,5 leesbegrip. Want het pootje was er weer af, weer naar de Action, nieuwe jatten, 99 cent, maar toch. En ik zeg, nou, ik word ook, kijk, het begint met 1, 2, dan 3,5. Ik zeg, maar het eindigt natuurlijk met blind. En ik hoop dat dan voor de dood, want dan zie ik het in ieder geval niet gebeuren, want ik heb weinig zin. En dit is heavy, maar het is nog niet zo heavy als wat er nu op het moment aan de hand is, dus dat valt allemaal wel mee. Acceptatie 2, want het is een acceptatie dat je oud wordt, dat snap ik. En dit is wintertijd. U bent ook allemaal wakker geworden vanmorgen. Wauw. Fantastisch. Nou heb ik al moeite om wakker te worden, maar ik ben al te vroeg wakker, dus dit was super erg. Dus ik zeg, nou, vanmorgen was weer zuur. Ik was gisteren in Den Haag. Vanmorgen was weer zuur. Ik gaf er nog maar een slinger aan. Zuchtend kijkend naar het klokje aan de muur. Wie beslist deze onzin? Stelletje eikelbijters. Het is een wintertijd. Volgens mij zit niemand daarop te wachten, toch? Ik was gisteren even in Den Haag in het Mauritshuis en er is een tentoonstelling en er hangt één schilderij uit New York van meneer Rembrandt van de Rijn. Fantastisch. Echt goed. Maar ik kon er niet van genieten, want ik kwam binnen in mijn kloffie. Dus niet met een pakje en een hele intellectuele blik. Dus ik werd alleen maar gevolgd, want ze dachten vast en zeker, die hebben lijm op zijn zak en die pakt dat ding, ja toch? Want dat is wat ze doen tegenwoordig in het museum. Maar ik had dat ding aan mijn hand zitten en ik loop ermee naar buiten. Het was één ding, ik geloof dat 84 miljoen of zo, dus dat is niet zo heel veel. En toen ik ging weg en ik wou mijn chapeau zijn hand geven en toen zei hij ook niks aan de hand. Nou ja, dus het ging helemaal fout. Maar ik heb het wel van dichtbij gezien. Ja. Even kijken wat ik nog meer voor rare dingen heb. Oh ja, ik kon me niet laten fouilleren op lijm, want ik had een platvink. Omdat met de prijzen kan dat niet. Dus ik had een platvink vieux op zak. Dus ja, ik wil me best laten fouilleren op lijm, maar dan ben ik ook mijn vieux kwijt. En kom dan maar eens door zo'n tentoonstelling. Goedemorgen dan. Ik heb nog één gebed. Ik val jullie niet kort lastig. Mijn God heet God. Mijn God heet Allah. Maar hoe hard ik ook bid, ik moet nog steeds betalen voor mijn kunstgebied.